Het nieuwe vastelovenseizoen in Pelemaas is dit weekend van start gegaan. Met op de 10e voor het eerst een evenement in Pelemaas om het seizoen in te luiden. Letterlijk oud op nij. Daar is mijn vaderland, vlinders dierbaar hoog. Daar is mijn vaderland, vlinders dierbaar hoog. De Beringse Oud-Prinsen organiseerde Oud op Nij een nieuw evenement vlak voor de 11e van de 11e dat jaarlijks moet terugkeren.